Rond 11:15 is dinsdagmiddag geprobeerd het Lukoil tankstation te overvallen aan de Karel de Grote Laan in Eindhoven. Een kwartier later heeft dezelfde dader het Shell tankstation aan de Aalsterweg overvallen. De tankstations liggen 2,5 kilometer uit elkaar. Bij het eerste tankstation heeft de dader niets meegenomen. De overvaller staat daar wel op beeld. Bij de Aalsterweg heeft hij geld en sigaretten buitgemaakt. Bij de overvallen raakte niemand gewond. De dader dreigde in beide gevallen met een mes. De blanke man droeg een zwarte muts en zwarte jas.